Reagan. En het is een dikke herrie, hè? Ik ben iets animaliëren, maar we zitten in de jeans. En dan begin een off-road trucje, want ik heb geen idee wat je te wachten ziet, maar ik ben heel bereid. Machtig. Ik heb van die wetenslip, dus ik zal zeker, dit ga ik wel even nodig om weg te doen. Ik ben bereid. Aren't you scared to get stuck? I'm more scared about breaking something. Ja, ja. Nou, we hebben een lichte pauze. En ik denk dat als ik riet, dan wordt het hele bewegende beelden. Het is machtig. Dit is mijn eerste indruk. Ik weet even een paar paardjes zien. Het gaat rustig, maar dat moet ik wel, want het moest heel geconcentreerd worden, anders dan heeft die auto gewoon een puin. Het nadeel is van deze filming, is dat je misschien de routes wel, maar heeft geen idee hoe steil het is. Het gaat echt behoorlijk best wel heftig. Machtig, zeg maar. En ik dacht, we zullen wel snel racen en crossen, maar dat valt al helemaal mooi. Dit is eigenlijk juist leuker, want dan moesten we haastjes erbij hebben. Was dorst. En we zijn dus mooi 4 auto's. En de meeste meer redelijk netjes, dus ik denk van hoe krijg je het in de kop. Vierste zonde. Dus die van Reagan die is eigenlijk wel perfect ervoor. Ik ben bereid. Dit is nog maar krek het begin. En ik vind het machtig. Yeah, Gordy! These fenders always make a lot of damn noise. Did he go up behind me last time? Does it match the other side? No, he went up that one. It looks better, dude. There's grindage on it now. It looks way better. The other side has a little bit of marks on it. I'm surprised he's not able to get up there. There you go. Okay, back it up a little bit. Steering hit, not another foot. Right there, so. He clears it. Yeah. That way.